Mijn vrouw is slachtoffer van de overval. Ik weer thuis, ik weer vrij. Dus van de morgen kwam ik in de winkel met mijn bivakmuts op. En ik probeerde die te krijgen. Maar Julia zei, dus er is dan geen klant geweest en hij was heel zenuwachtig. En nou goed, toen is hij erdoor, ik weet het gewoon. De politie zet voortdurend een burgernetactie op. Ze vregen mensen uit te zien naar een zowat 30-jarige man van 1,70 meter lang met een stevig postuur. Hij voelde op vanwege een tinte hoedskleur en een donkerblauw jek. Manje zou direct signaleerd daar in het centrum van Stiens. Wat wij het onnauta weten is dat er in de richting van de bushalte hier, dat is daar dichtbij die winkel, aan het plein al daar in Stiens. En we hebben dus bussen controleren die in verschillende richtingen hier, 3-4 bussen binnen controleren. Maar daar hebben we net in aangetroffen met dat signalement. De recherche onderzoekt dat er een verband is met jerdere oervallen op Primera's in de provincie. Niet wie is er nog op, maar om de oervallen vrij wat amateuristisch te werken en uitnaaid is zonder buurt. Dus zit er schrik bij het personeel van de kiosk er goed in. In het verliezen waren al eens een kleerwinkel, juwelier en drogist op hetzelfde streekje oervallen. Nee, daar ben je er nooit klaar op. Nee, dat weet je net. Hoe komt je kan er wel, dan moet je zo reageren, maar je weet het net hoe je reageert. En mijn vrouw heeft wel aardig rustig gereageerd. En deze jongen die weer meer zenuwachtig dan jullie alweer. Dus, nou. De winkel had een schoft lang dicht west vanwege het politieonderzoek. Het personeel is slachtoffer helpen inschakelen.